Welkom dames en heren, Ophuichus. Dit is de maand van juni lezing. Wat is belangrijk? De 2 eerste week is zeer positief, omdat je hebt de support van de tweeling. Derde week en vierde week is ook leuk, oké? De groot ding dat, ja, er is vriendschap kunnen abrupt tot een eind komen, oké? Vriendschap. En de reden waarom is dat sommige van jullie is nou van op de hoogte dat deze vriendschap is niet goed. Er is heel veel gesprek over een situatie wat een ram heeft gedaan in het verleden. Het komt uit. Er is een ram en een leer person en een boodschatte person heeft iets gedaan in het verleden. En je krijgt het om te weten. Nou, deze mensen kennen familieleden, coworkers, ja, noem maar. Maar mensen nou is nou van op de hoogte hoe een leer komt aan some soort van documentatie, oké? Er is problemen voor jullie jong boodschappenmensen, omdat een vis, man, gaat even jullie boodschappenmensen vertellen, nee, dit kan niet, oké? Dus sommige van jullie boodschappen tussen de leeftijd van 18 en 45, soms soort van conflict komt op met een oude visman. En er is echt gemeen dingen dat gebeurt in deze maand, dames en heren. Verdriet is hier omdat het geheim van de weeskal is uit en een zeer touwe moment voor een maag, een weeskal en een ram en een leeuw. Deze 4 dames hebben iets gedaan dat was niet door de bocht, oké? Dus het is een boodschappenvrouw, een ram, een leeuw, een maag, en een abrupt ending. Conflicts. Als je bent in een relatie met een ram, een weeskal, een leeuw, of als je leeft met deze mensen, conflicts, oké? Heel veel geld komt terug in deze maand. Mensen nou recognize dat een leeuw gebruikt some soort van documentatie om aan some soort van geld te komen. En mensen recognize wie de documentatie was voor. Dat de documentatie was niet voor ze, oké? Mensen gaan nou recognize hoe gemeen een maagman is en eind voor een maagman. Een maagman heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Een maagman heeft soms soort van factuur gestuurd voor heel veel geld. Mensen nou recognize hoe gemeen een maagman was. Een maagman komt in een huge problematic situatie. Heel veel geld komt terug. Oké, heel veel van jullie is zoiets als heel veel geld komt terug voor heel veel van jullie, oké? Moeilijkheid, want nou mensen recognize wat ik crave heb gedaan. Ik zie geluk met kinderen, geluk met een relatie met een scorpion. Some sort of a new start komt op voor u en een scorpion, oké? De waarheid komt uit, omdat een vis, er is een oude visman. Dat ga je de waarheid vertellen, boodschappen. Een oude visman. Ja, het is, dat was some sort of een geheim. Dat een vis gaat even achterkomen. Een visman gaat even achterkomen. Dat iemand heeft documentatie aan een ramlie of boodschappenpersoon gegeven. Een visman nou heeft some soort of verstand van de situatie en is nou van op de hoogte en recognize wat precies is gebeurd, oké? Ja, dat was some sort of gemeen dingen dat is gebeurd. Ja, touwe moment voor een leeuwvrouw. Mensen nou recognize hoe een leeuwvrouw komt aan some soort van documentatie en informatie.
Deze documentatie en informatie is voor iemand anders, oké? Ja, mensen nou zit een family. Ja. Ja, a steer family. A steer family. Mensen nou recognize wat a steer family heeft gedaan of a steer vrouw in a corporation institution. A steer vrouw nou heeft verdriet. A steer voor een woord kapok. Ja, a steer voor een woord kapok. A steer vrouw heeft access some sort of a documentatie. Een steervrouw was betaald om iets te doen. En deze persoon is kapot. Mensen beginnen een steervrouw family nou onder de grote... Ja, een steervrouw is kapot. Een steervrouw is kapot. Een steer heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En een steervrouw op je workfloor is kapot. Mensen recognize wat een steervrouw heeft gedaan. Ja, en het heeft mee te maken met documentatie. Zoals een steervrouw of een vrouw gebruikt some sort of a documentatie om iets aan te komen. En ze wordt kapot. Is zoiets als de werknemer of de werkgever heeft gezien, ging achter kijken wie heeft de data geaccess en recognize wat de steervrouw heeft gedaan. Heel veel geld komt terug. Dat is boodschap de mens, dat is Ophuichus dat ging door some sort of a problem. Een issue wordt opgelost omdat een vis gaat echt vertellen wat precies is gebeurd. Een vis is nou van op de hoogte en gaat echt vertellen wat is gebeurd. Oké? So some sort of a geheim dat mensen had gehouden. Je komt achter, want een oude visman gaat je vertellen wat precies is gebeurd. Oké? Ja, eind voor een leeuw. Een leeuw, een weeskal, een eind. There is conflict surrounding some sort of a documentatie, some sort of a factuur. Een eind is hier. Mensen recognize wat een maagman heeft gedaan. Een maagman of een zakenman is echt gemeen. Oké? Ja, een maagman of een zakenman en een crave creëert some sort of a fraud. Door mensen op te lichten. Heel veel geld en het is nou out. Deze bagget is dat je overkomt de verdriet over geld dat je hebt verloren, maar het geld komt terug. Mensen nou recognize wat de ramman heeft gedaan in het verleden en hoe deze ramman heeft gekomen aan heel veel geld. Oké? Dus mensen nou recognize wat de steervrouw heeft gedaan om geld te krijgen vanaf iemands zaak. Oké? Dus nieuw start voor een Scorpion kind. Oké, sommige van jullie, ja, ik denk, sommige van jullie gaat adopteren. Dus sommige van jullie krijgen nieuws dat, ja, de nieuw kind, dus ik zie je blij met een nieuw kind. Dus is iemand dat je have connection met van een vorige leven, oké. Dus blijheid voor jullie en een nieuw kind, oké. Alrighty. Dus iets in het verleden komt boven water. Je komt achter iets over een leeuw en een boodschap wat ze heeft gedaan in het verleden. Verdriet is hier voor een stier. Een tower moment, een eind voor een stier. Een stier heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Je krijgt het om te horen. Een stier wordt opgepakt. King of Pentacles, deze maakman heeft some sort of een note gestuurd. Deze maakman heb je opgelegd. En mensen nou komen achter wat deze maakman heeft gedaan. Oké. Maar je krijgt het geld terug. Mensen nou recognize the leugens of a crave. Oké. Dus is een young fish crave of Scorpion. Oké, en hoe deze persoon komt aan zijn geluk is niet door een positieve manier. En dat komt uit.
Eerste week, we have the Ram of Droom. Tweede week, we have the Dawn of the Licht. The Dawn of the Licht, oké. En dan hebben wij de Unknown. Oké, dat betekent dat, ja, je weet niet wat wat de toekomst heeft in store voor jou. Oké, dat weet je niet. En de laatste is de timeline. Dus, weet je, this is so powerful. Jullie snappen het niet. Het is zo, het is de dawn, want jullie zijn Ophuichus, dus jullie zijn genezen. Oké, dus dit lezen is voor mensen dat is geboren 29 november tot en met 17 december. Jullie zijn de genezen van de world. Oké, jullie zijn Ophuichus, de 13e sign. En wat heel veel van jullie niet weten is dat jullie 13e sign was gewoon weggehaald. So het is nou wel 31 dagen in een maand. Dat is niet waar, het is 28. Dus die hebben de goede kalender aan ons gegeven. Maar er is een 13 sign. Oké, jullie zijn de genezen van de planeet. Jullie hebben genezen frequency en energie in je lichaam. Oké. En dat is de reden waarom. Deze ga ik gebruiken om kleine bricks even achter te laten. Want dit is zeer positief hier. Het is zo, het is jullie wordt genezen. Jullie gaat anders nadenken. Jullie gaat jezelf reprogrammeren. Op een goede manier. Oké? Namaste.